Schaken de nischte drie woorden zelf zit. Pria. Zelf zit. Mhòr zijn wel drie woorden, maar krijg je dat vet je dat. As een anjem. Als een anje, maar is woord hij mooie draas, dat wie beetje een stuk gert, dat zal wel blij naar kan je jagen. Aan die het vallen. Is. Dat is een check haar zit dat je nooit de draai. Klei richt is daar over die elkaar de draai. Stroeping. Wie betuin het dan niet je nooit zoals boekjes lachen nach. Misschien het je nooit. Paasje ben je nooit als teruggen als je niet zag is je nooit je een stroeping dus ja het gegacht. Skaleraag kan ik het maar. Wel. Dat collega, hè? Ja, maar dus we gaan zo boekjes, dat moet je ook te raken zetten zien. Is een pek en stroeping is dan nog. Als je nou vertellen, ik ga de drie woorden. Hier trappen we taar Bharraigh Traigh. Hier doen we de taarstuk de Traigh, dat mag de drie woorden. Dat is wel met de woorden, dat is kassie. Anil has samen gezien. Die noemen de hek het jup. Voilà, ik koppel de nest, wel niet ik koppel dat BBC is een meer genacht in social affairs, zo met ook taar zeggen, taaroen ik gezegd dat krijgt het kusper en leed, zacher en social daar, toen ik in hen, ik voel dat kunnen de katten en de straatje, krijgt het scandal en kwijtjach misschien NHS. Ik heb gehad dat je hoef maternities, haast is een basishoeken over. Ja, beetje dat is gehad naar pijn, poeilen en zien. En dat je te kiezen en vieren en het jolig. Dat is een groot machinetje met de jolig en eigenlijk banken dat er lennen de gouden gaat moesten. Achter de telijke wel richten, vliegen is. Goed in een poeilen en zien ergens. Dat je het taal schroeit en zo sociaal en zien. Op het haast kunnen. Kimmer haasje zo is zien. Wel, als ik een foto achter, dan ben ik goed pringier voor dat ik misschien gewoon met mijn zoon wie nam nacht meer. Maar voor de geballen ik nou, als zo was zo 1985. Maar als je naar de BBC Ethiopië, Shelton getrokken van het toen is in voor biergachtig, huisgachtig, wat het past gewoon een goede nieuwe past gewoon. Ze maken ze zien. Een keer een live weer dan, dus ik had een concert voor in Londen, als ik Philadelphia, ik nu namens verschillende vrienden ik het ga zo leed. Een gevaarlijk te zien, waarop ik nachtje, waar te wachten race van Shia Mila. Wat toen het Faic vlechten, mijn uurtje groot park vlechten, naar Kaju Faic vlechten dat toen je roeis van Shia Mila. Dus rondje per generation als je aan de bar is. Dus je naar bij een gastjes juist Palne krekers er is, misschien zie je meer dat ze misschien zien. Kunnen we zo wijn en stewischen, smuntje in heen. Appelusse, skas, que já gefara te nul de Ethiopië, que de heulig en heul, tjeva tachels in Ethiopië. Machine show aan de Bharraigh. Machine de Golomach, roei. Ik is erg de vriendjes voor de rek, het is in een tollegoosjes in Ethiopië. Zo met smuntje in heen, appelusse op, het is voor een normgoed. We gaan je Jeffrey aan de baan gaan, ach ik een nieuw naam. Geboren te zoeken, weg in kutje. Agus. Waar wij daar de zeiken is in de televisie naar het misschien. Waar meer dan dat, ja. Waar Ethiopië, dus een kraan. China, misschien dan again. Agus, dus ik naar China, aardig op piks, gewoon nog die paarden. Hij gaan een kleine duine, een kleine geil, en we zien zo'n zoel, weg. En je had het weer van wat vliegen. Agus, goede voor wie het zijn toch gemoed. Gaan de stammen kan om te zo'n gemoed. Als dan haast de zon, zo weg is, en dus push me de wien, want mijn goedje kapot en zo ja. Ik ga pijn gaan doen, zo pier dat je weet je.